ik hier per ongeluk het schermfeest, maar we moeten dus interview nog even een beetje ouder doen. Hè? Want korte filmpjes werken beter. Ja? Ja. Oh. Gerben Hilder. Toch? Hebben we het haast. Du hast du net een verkorting van die namen? GJ. GJ, zei ze dat op Scootcheck? Nee. Nee? Nee. Ze zitten Dus altijd als- in hun volledige namen. Maar als er dan steeds maar als toen wat dwam was op Scootje, hè, in team. Dan Ja. zei ze echt die volledige namen of is het dan gewoon... Nee. Maar dat is gewoon iedereen heeft zijn taak. En die taak? Ja, ik zit bij het onderlijk in het Vallik. Bij het Anderleek en het Ja, Valleek. de train van Rutzaal. Nou. Hey, mag ik die nog even een hele grote succes wensen? Ja, dat is wel. Oh, die zit me zo mooi aan. Ja, wie hadden we erin? Lekker tutten, mijn berichtje! Hey, nog heel groot succes hè, in de wedstrijd. Ja, kom goed. Morgen is best. Dankjewel.